wat wij doen is eigenlijk... dus eigenlijk vanuit een soort empathie met al die hoofdrolspelers... met al die perspectieven... Ja. Dat aan de toeschouwer voorschotelen. Ja. En hopen dat op die manier eigenlijk je als toeschouwer... dus vanuit die empathie ook op jezelf reflecteert... maar ook... tot andere inzichten komt. Mooi. Ik vind dat super herkenbaar. Ik denk dat we dat met desinformatie eigenlijk in precies dezelfde cirkel zien gebeuren. Waarin je natuurlijk de verschillende actors hebt. Bij ons is dat dan Facebook en Twitter en de andere platforms. En dan heb je natuurlijk de gebruikers die ook nog eens een soort van het product zijn van de platforms. Want als jij maar genoeg content maakt, dan kunnen zij advertenties verkopen. Dus je bent in een soort van supergekke positie richting de platforms. En dan heb je de mensen die misbruik maken van de platforms om bepaalde dingen te verspreiden. Dan heb je de mensen die mensen betalen om dat te doen. Maar er zijn er ook een heleboel mensen die op die platforms zitten, onderdeel van de cirkel zijn, zonder dat ze het doorhebben. Dus die soort van meeproduceren aan desinformatie zonder daar zichzelf bewust van te zijn. Dus er komt een enorme soort van gekke kolk van hoe heet het? Hoe noemde je het nou net? De verantwoordelijkheid die je op je moet nemen. En waar eigenlijk niemand meer weet wie nou echt verantwoordelijk is voor de desinformatie. Want uiteindelijk doet iedereen er op dit moment aan mee. En kan je het eigenlijk nergens meer stoppen. En in die cirkel zijn mensen heel erg bang voor die stap die wij maken. Namelijk je verzetten in het perspectief van degene die wel desinformatie wil verspreiden. Want dan zeggen ze, ja, maar als iedereen dat kan, als iedereen dat weet, dan maken we het alleen maar erger. Ja. Terwijl juist het verplaatsen en het echte empathie geven, begrijpen van waar het vandaan komt, helpt jou om te... Het is misschien ook wel, een recensent heeft een keer tegen mij gezegd dat het ook iets vrouwelijks is. We zitten Vind je dat heel vervelend? Nee, ik ben heel blij dat ik vrouw ben. Er is niks mis mee. Het is zo jammer dat het alleen maar vrouwelijk... Het is mooi dat we hebben iets gevonden wat heel mooi is en we zeggen dat het vrouwelijk is. Top. En daar ga ik niet moeilijk over doen. Maar tegelijkertijd, op het moment dat je zegt dat het vrouwelijk is, dan voelt het ook alsof het dan de helft van de mensheid het niet zou kunnen op deze manier. Dat denk ik eigenlijk niet. Want ik zie juist ook steeds meer mannen en ook mannelijke journalisten die ik heel erg bewonder, die vanuit verbinding en empathie, zeg maar, dat vind ik dus de hele tijd de drogredenatie. Dus als je vanuit verbinding en empathie eigenlijk onderzoek pleegt, dat je dan meteen je autonomie verliest. Maar dat is ook een heel hardnekkig feit in de kunsten. Dus in de kunstsector staren we ons allemaal blind op het idee van zo de romantische autonome kunstenaar die ergens op zijn zolderkamertje zo helemaal los van de wereld dingen zitten. Terwijl ik ben ook gewoon burger en ik wil helemaal niet los van de samenleving. Ik wil midden in de samenleving vanuit verbinding eigenlijk die verhalen vertellen. Ja. Maar een recensent heeft een keer inderdaad tegen mij gezegd, je werk is omdat je dus niet werkt vanuit het soort Aristotelische, dus dat is dan in theater, hè, dus de dramaturgie van het conflictmodel. Ja. Dus eigenlijk vertel ik veel meer verhalen vanuit een verlangen om dat systeem emotioneel te maken. Maar ik zoek niet per se naar het moment dat zo dit gebeurt. Of dus heel erg harde krachten tegenover elkaar. Dus ik vind het ook altijd vreselijk als ik dan naar iets kijk waar ik denk, dit is zo'n karikatuur. En dat heeft alleen maar de functie om straks te gaan clashen met een ander karikatuur. Dan denk ik, dat ken ik allemaal al zo. Precies. Dat heb ik toch echt geen... Hiervoor ga ik toch niet naar theater.